yin and yang is a kind of circulating and interacting forces in nature. Yin en yang zijn interacterende en elkaar afwisselende krachten in de natuur. It's just like day and night. Het is hetzelfde als dag en nacht. When it's noontime, then you know it's the direct angle that the sun will radiating its energy to the earth. Als het 12 uur is, dan weet je dat de zon zijn stralen in een rechte lijn naar de aarde stuurt. In the afternoon, en als het in de namiddag is, the radiation declines. Wordt de straling minder. So when the power reaches its strongest moment, the next moment is decline. Dus als een bepaalde kracht zijn hoogste punt bereikt, dan weet je dat in het volgende moment zijn kracht vermindert. You cannot hold it for too long. Je kan het niet erg lang vasthouden. So if you expand the scale of time, if you really step back yourself to watch the whole happening in our world, then you won't get stopped or confused by what is happening superficially. Als je wat afstand neemt en kijkt wat er in onze wereld gebeurt, dan ben je niet zo geschokt door wat oppervlakkig lijkt te gebeuren. And all the man-made creation or civilization is, if it's not based on something with the heart, maybe it's power pursuing civilization, or brightness pursuing civilization, or some aspect, some dimension that you pursue the civilization to be, then it's doomed to change its own direction and vanish. Als je ziet dat het niet op iets werkelijk gebaseerd is en mensen dat echt najagen, als die basis ontbreekt, dan zie je dat het in zijn eigen staart bijt en zal verdwijnen. Yeah, because in nature, if you go to east, there will be a counterforce in the west to balance you. Want in de natuur, als je naar het oosten gaat, dan zal er een tegenkracht in het westen ontstaan om je in balans te houden. Just like if you observe a person, he talks in a way very confident, then you know he has very low self-esteem. That's why he talks in such a confident way. Als je iemand ziet die heel erg in zichzelf vertrouwt en zo met je praat, dan weet je, als dat heel extreem is, dan weet je dat daar iets anders achter zit. Dat het ook iemand is die heel weinig zelfrespect heeft. If you show off your fortune all the time, you wear diamonds and wear expensive clothes and drive sports car all the time, it is something very obvious that you get rich recently and actually you are not as rich as you tell others. Als je heel erg moet showen hoe rijk je bent en juwelen draagt en je auto rijdt en al dat soort dingen, dat is een teken dat je dat allemaal nog niet zo lang hebt en dat je dat pas verworven hebt. So you see, there's something always balancing. You can really see through it, through the dynamic of two forces. Je kan echt door die dynamiek van die twee krachten heen kijken. Die twee krachten die elkaar altijd in evenwicht houden. Als je die afstand neemt, kan je doorzien hoe die twee krachten op elkaar inwerken. So therefore, based on this insight, Laozi recommends that
everyone should return to its own natural course. En gebaseerd op deze inzichten zegt Laozi dat alles en iedereen terug moet naar de natuurlijke loop van de dingen. Dus de dingen vanzelf gaan. And it doesn't mean you cannot create things, but you create things by heart. En het betekent niet dat je niks kan waarmaken of kan doen. Maar de dingen die je doet, doe je vanuit je hart. And again, what do you mean by heart? En opnieuw, wat bedoel je dan met hart? You do it by heart. If we put it into a spoken way, that when you do something by heart, you do it with your own touchiness. Als je iets vanuit je hart doet, dan doe je dat omdat je zelf geraakt bent. You don't do it with your logical thinking. Je doet niet met je logisch denken. And it doesn't mean you cannot apply logic thinking, but it is something which drives you with the intuitive, lightning-like strike on you, that you are touched in every moment. Dat betekent niet dat je de logica en de rationaliteit niet toe kan passen. Maar je wordt als door een bliksemschicht getroffen door iets. En van daaruit komt je handeling. Because every logic structure they are based on limited realm, and they define certain conditions, and therefore it's not dynamic organism, dynamic and all organic entities. Alle logica is gebaseerd op bepaalde structuren. En als je bepaalde structuren hebt die gehoorzamen aan bepaalde condities. En dan is het geen vrije stroom meer waarin iets kan gebeuren. That's the job of mind. Mind can put the spotlight on certain corner of the house, but it's impossible for mind to watch the whole house. Dat is het werk van de mind. Die kan een bepaald deel van het huis bekijken. Maar voor de mind is het heel moeilijk om het geheel en onmogelijk om het geheel te zien. Om het hele huis op hetzelfde moment te zien, tegelijkertijd te zien. Once you put the emphasis on the thing you see through the spotlight, then at the same time you hide something unspoken which is dark according to your spotlight. Als je je richt op iets en daar een licht op laat schijnen, op hetzelfde moment is er iets anders wat in het donker is. Het spotlight is daarop en tegelijkertijd is er iets anders wat in het verborgen is. It's very much like the metaphor you ever heard before. If you put the spotlight on an elephant, if the spotlight is landed on the legs, you say, oh, the elephant is something, a pillar. Het is hetzelfde als het verhaal over die olifant. Als het licht op de been van de olifant valt, dan zeg je, oh, dat is een pilaar.